Vorige keer heb ik laten zien hoe je van een YouTube filmpje een ringtoon wordt maken. Eén ding, Multitrack Dawn, linksbovenin, is een niet gratis app. En ik weet dat er ook behoefte is om dit op een gratis manier te doen. Dus bij deze een andere methode. We gaan naar YouTube, kopiëren nogmaals de link van het filmpje, zoals in de vorige video. We gaan nu naar Documents van Rattle. Dan hebben we rechts onderin een slider. We komen in een soort browser terecht. Nu klikken we gaan naar de website convert2mp3.net. En daar kunnen we de link van de YouTube video inplakken. Ik heb meteen het outputformaat mp3 ingegeven. Maar dat is weer wat we nodig hebben. Onderin zeggen we continue. En we klikken op download. Hier kan ik de naam nog wijzigen. In principe niet belangrijk. En ik zeg gereed. En hij geeft aan dat hij gedownload is. Dan gaan we terug met de slider naar de documents. We zien bij downloads dat hij daar staat. We pakken hem op. En we gaan naar boven in het menu, naar back. En we zetten hem in iCloud. Completed. Dus daar staat hij nu in. Nu gaan we uit het programma. En we starten GarageBand. Vanuit hier gaan we naar GarageBand. En we selecteren weer de audio recorder. Onderin klikken we op instrument. En we gaan met het derde icoontje rechtsbovenin naar de track. Ik zet de metronoom uit. Ik druk op het plusje rechts. Dan zeg ik 8 maten moet automatisch worden, want anders past je audiotrack er niet in. Dan klikken we op het loopje rechtsbovenin. We gaan naar audiobestanden. We zeggen importeer uit iCloud Drive. We gaan naar Documents bij Rattle, want daar staat ons mp3 bestand. We klikken erop. Hij is nu geïmporteerd in GarageBand en we slepen hem op de track. Nou, dan maak ik een inkortpunt daar. Dus inzoomen. En aan het einde van mijn ringtoon hier. Dan zeg ik splits. Trek het schaartje naar beneden. Ik klik op die, dubbelklik en ik zeg verwijder. Dit is mijn ringtoon. Ik ga naar mijn nummers. Ik zeg selecteer mijn nummer. Druk op het icoontje linksbovenin. En ik zeg beltoon. Free ring. Exporteren. Oké. En that's it. Tot de volgende keer.